Es hele shalom.
Vaak zien. En dan gaat het vooral om die kwastjes. Om de losse eindjes. Die herinneren me er telkens weer aan. Aan Gods geboden. Zodat ik die niet vergeet. Waarom dat nou met zulke kwastjes moet. Dat staat er niet bij. Maar ik denk wel. Losse eindjes. Hier zijn we, God. Allemaal bij elkaar in uw huis. En daar legt u losse eindjes in ons midden en om ons heen. U danken we, God, dat u ons niet opsluit in een vast systeem van regels en verboden, maar juist in de losse eindjes zichzelf herkent. Dan durven wij ook wel toe te geven waar het rafelt. En ineens zien we voor ons hoe zulke franje ook scherpe kanten weghaalt en rare, onverwachte dingen soms kleur geven of zelfs een nieuwe wending aan de ijzeren regelmaat van alle dag. God, wees die onverwachte wending. Omgeef ons met uw wonderlijke verhalen en uw nog wonderlijke mensen. Omgeef ons met uw liefde en vertrouwen, zodat we verder durven uw toekomst tegemoet. Maar u mag ook nog even iets drinken. Het laatste hebben we eigenlijk niet. Het is allemaal hartelijk uitgenodigd voor de koffie en de thee. Vis is het hiernaast drinken. Mag ik nog wat zeggen? Ja. Er is zelfs wijn. Er is zelfs wijn. We kunnen die tuin ook zien. Ja, nee, tuin is ook. Tuin is zo. Okay. Zullen we nog even applaudisseren voor de organisatie van de ja. This land my own.